Ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Dankzij de oude generatie heb ik door hun die basics mogen aanleren. En nu draag ik het ook over aan de nieuwe generatie en hun zien het ook. Dus het vertrouwen zal er altijd zijn. Ja, Dus we moeten wel teruggaan naar de basics om te kijken van wat is de geschiedenis hiervan, wat is de achterliggende gedachte hiervan. Ja, dat is heel fijn, want je kan zien van waar komt de beweging. Ja. En als je gewoon dingen na gaat doen, dan weet je het niet. Maar wanneer je dus wel die begeleiding krijgt, dan ga je dus echt stap voor stap snappen waar het vandaan komt en hoe je het best kan doen en wat het best voor jouw eigen lichaam werkt. Dus die waarden en normen zijn heel erg belangrijk geweest en daardoor kunnen we een nieuwe generatie beter klaarmaken. Yes. Mevrouw Marlene, we zijn aan het eind gekomen. Ja, we zijn aan het eind gekomen. Echt een luchtig gesprek. Mag je wat zeggen? Ja. Ik heb al die jaren gehoord van Marlene's ballet, maar vandaag zie ik je voor het eerst. Oh ja? Voor het eerst. Ik heb Mysticals wel gezien on stage en NIS, et cetera. Maar natuurlijk jou niet persoonlijk. Nee. Maar ik vind het heel fijn dat ik dus dit gesprek met jou heb mogen hebben. Voilà. En ik hoop nog vele naar deze. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.